In de oertocht ben we achter de schermen bij de veertjeesten van het Ameloon en Schiermonnikoog. En we volgen hier de bouw van een nieuwe sneltjeest voor tussen Holwert en het Ameloon. En we zijn ook nog bij de reparatie van de autobregen die het van Zimmer een hoop gedonder opleverde. Hadden ze daar bij Rijkswettersteert ook wekker van lijn. Tuurlijk lig je daar wakker van, want het is voor elke toerist of eilandbewoner is het gewoon behoorlijk vervelend als je naar je huis wil of naar je werk wil en je moet wachten door een storing. En attentie, dames en heren, groepen. We gaan beginnen met laden. er komen hier 28 muziekkorpsen en 22 koren die het naar Schiermonnikoog matten. De groepen nu al compleet zijn. Er wordt erom een extra skip en crew inzet, want al die mensen zijn net op één dag met één skip te vervoeren. Maar deze vaart echt de hele dag continu extra erbij. Ja, maar we even zien. Ja, wat zien je wat er komt dan. Ik heb dan wat zien wat we daarin zetten, maar dan wil wij wat. Nou, je kan wel een beetje zien wat er komt. Hè. Je denkt dat ze varieert, dat is juist ongeveer. Dat is juist net alles, dat is een keer een kaartje. Ben ik op televisie? Ja, zeker wel, ja. Ja, het kind wel. Ja. Soms. Ik ben een vrouw, hè? Ja. Wat voor korps zit je bij? Bij Crescendo Wetskenhuizen. Ah, Dus bij Sydney. ja precies. Wat spelen ze dan? Trompet. Trompet. Ja. En dan is er niet luisteren die vriendin? Of, Ja, en mijn man. ja. Zit je maar uit de dwan? Ja, wij moesten nog even wat kleren maken. Wil je weer make-up? Ja, want die word je op het tijd van de mond, dus ja. Maar ben je hem dan ook op mannenjacht, Joet? Nee. Nee. Zult vanzelf hoor. En wat is het plan, Joet, man? Ja, nou, spelen en een beetje rondhingen op Schiermonnikoog. Ja. En dit is je eerste keer daar, toch? Ja. En waar zit je maar bij? Wat Koperkabaal. koperkabaal? Ja. Oh, ja. Oké, en wat spelen je? Ik bugel. En ik trombone. Het is 20 juli en in Haas wordt de eerste hoorlijn onder de nieuwe sneltjeest tussen Holwert en het Ameloon. De veertjenst van het Ameloon is al jaren problematisch. Vertragings- en onregelmatige vaartijden. Vanwege de vaargeul die net jip genoeg is, maar ook een gebrek aan capaciteit. We hebben gezocht naar een concept wat recht doet aan de vraag. En de vraag vanuit de gemeenschap is voor forensen, voor studenten, voor zorgkinderen en voor mensen die snel naar Leeuwarden willen gaan, om daar een goede, betrouwbare verbinding voor te maken als aanvulling op de normale veerdienst. Aansjoegen we hoe het een paar weken verder is met de bouw van de sneltjeest. We hebben nu met dwanden binnen dat de hoedplaten vasthechten op het casco. En Rijkswettersteert is ondertussen dwanden op de pier van Nes. Wat wie er van Simmerloos met de autobregen? Nou, er waren wat storingen de afgelopen tijd hebben we gehad. Met name met de cyclus van de brug. Ja. Als een sensor of een lamp kapot ging, dan sloeg de brug gelijk op storing. Nou, dat is een veiligheidsissue die proberen we nu te voorkomen door aanpassingen te doen. Dus als het komt, dan hebben we een soort met bypass, zijn we nu aan het maken. Dus een storing die is dan wel aanwezig, maar de cyclus gaat gewoon door. Dus de autobrug blijft wel functioneel. Zowel de lampen als de sensoren wie net zwier genoeg voor deze bregen. Wie dat dan een ontwerpfout? Nou, het heeft niet eens met ontwerpfout te maken. Het heeft ook met de situatie hier op het eiland te maken. Dat een andere weersomstandigheden en toch de situatie is weer hier heel anders dan op een kanaal. Dus het heeft ook met de situatie aan zich te maken dat je hier met een autobrug zit op de Waddenzee. Maar op de vreeds van het Oldtimer Festival ging het helemaal mis. Wat wie daar de oorzaak van? We hebben toen die dag, wat we hebben onderzocht, wat is de oorzaak ervan? We hebben toen een blikseminslag hier in het gebouw gehad. Daardoor is een van de kaarten verbrand, noemen we dat dan maar. En gelukkig, wat ook een onderdeel is voor de verbeteractie die we gedaan hebben om de autobrug nagenoeg storingvrij te hebben, is al die kaarten hebben we nu een extra onderdelen op het eiland aanwezig hier in een speciale kast. En de Blauwe Zee grint het aardig trom bij het Koren- en Korpsenfestival. De Koninklijke Militaire Kapel gaat ook mee. Ja, wij treden op voor de Federatie van Muziekbonden.
georganiseerd door de Muziekbond Friesland. En wij zijn speciaal uitgenodigd vandaag, omdat zij hun 60-jarig jubileum vieren. Een mooi leven, joh. Ja? Ja, dat is fantastisch. Ja. Het komt overal wel een beetje, hè? Ja, en altijd muziek omheen. Ja. Dat is een voordeel, ja. Ja, en ik zit hier nu sinds 2003. Ja, en ik zou niet anders willen. Want dit is echt het stukje, het militaire plaatje. Maar daarnaast gewoon die muziek en de trots die je uit kan stralen. Ja, dat is wel mijn leven, zeg maar. Dat maakt het wel compleet. Maar iedere dag wel een hoop lol en ook serieuze bezigheden waarbij je toch met een glimlach terug kan kijken. En dat is goed. Ja. Ik heb ook 2 keer klaargestaan om een overledene dan op te halen. En dat is mijn functie daarnaast als tamboer. Dat ik begrafenissen doe. Nou, dat is de eer. De eer om dat te mogen doen. Hè. Je collega op die manier naar de laatste plaats te mogen brengen. Ja, dat is voor mij ja, dat is iets groots. Dus die eer die is ook niet te beschrijven. Dat zit er. Ja. Ja, in de tijd van Afghanistan was het natuurlijk, toen was het aardig druk. En ja, dat zijn niet de leuke dingen. Het is, je ziet ook daar, aan de andere kant, je ziet ook de familie. En dat is spijtig natuurlijk dat voor het bedrijf daar dan plaatsvindt. Maar de manier hoe Defensie daarmee omgaat en hoe die daar toch iets mee doet waarbij je als militair trots kan zijn, hè, op die manier om dat te mogen doen. Ja, dan denk ik dat het plaatje compleet is. Ja, dat denk ik echt. Ja. Ik speel een trompet, maar geen gewone. Geen gewone? Nee, ik speel niet de gewone, want mijn vingers zijn te klein. Ik speelde altijd eerst, hoe heet het ook alweer? Nee, ik speelde eerst pockettrompet. Toen ben ik gegaan naar cornet, maar dat ging niet zo goed. Dus daarom heb ik weer gegaan naar pockettrompet. En sinds een paar dagen geleden heb ik een nieuwe gekregen. Ja. En dat is een pockettrompet. Ja. En die is een slag kleiner. Maar heb je hele kleine vingertjes dan? Ja. Kun je laten zien? Oh, ja. Klein maar fijn, hè, Lara? Maar goed, dat is een kwestie van tijd, toch? Ja. Ik bedoel, dat wordt vanzelf groter. Ja. Ondertussen wordt er hut werken onder nieuwe sneltjes die het varen maar tussen Tamelon en Holvert. Binnen de toeren van Ljouwert naar Tamelon, dat is het doel. We hebben nu met wonen binnen dat de hoedplaten vasthechten op het casco. De spanten en alles, dat staat nou oranje. Dat is Safir ik al je uitlezeren, zou je zien kennen. En inderdaad de hoedplaten van oude kiel die worden nou monteerd. Het is belangrijk dat de platen goed strak ontspand worden komen te leven. Dat er net naden tussen zitten. Want dat resulteert in volle meer verwarming natuurlijk, maar het lasten. Dus we horen blijven, maar toen moet stieven omgebracht worden. Ja, en dat eerst zit er bovenop, zou je dan zien, die broek maar in gewicht drukt er het aan deel. En beneden de plaat zit er in die shirt dat alles te plak zit, dat er bij de lijn alles klapt. En die hecht hem nou vast. Het aluminium wordt gebruikt omdat men licht wezen wil, dus net een volle diep gaan. En een bepaalde snelheid varen wil, dus wil snel varen. En dan is aluminium uitermate geschikt. Als de hoedplaten er monteerd binnen, dan krijgen we dus het allasting. We maken van binnen dan eerst helemaal clear. Dan worden de naden aan de buitenkant helemaal uithellen. Zodat wij eigenlijk een volledige terugvloeiing van de hoedplaten krijgen, bij de lasten binnen. Ja, en dan, als dat Safir is, kan het schip omdraaid worden en kunnen we beginnen met de montering van het vuurhuis. En de overige delen die er op dek komen te staan. Komende waarsje in de oertocht wordt het drok met auto's op Holvert.
Pinkster zit voor de deur en er moet een extra parkeerterrein kleermaken worden. We herinneren mij met Jan Skaaf van het parkeerbeheer en zijn collega's. Mag je hier links eventjes parkeren, er staat een bus bij de weg en die brengt je eventjes naar de boot. Timing is alles in dit geval. Dus je moet altijd wel heel goed opletten. Ja, maar we hebben 3 plekjes vrijgezien en we hebben van tevoren kaart voor P1 of P2 betaald. Ik doe hem wel even voor je open. Ja, maar... En de ene keer best een hele beste. Ja. En de andere keer best een stream in. Ja,